Gerli heet voor Dolce & Gabbana. Door ze werkte voor een bedrijf wat allerlei designs maakte en die leverde ook een Dolce & Gabbana aan die grote jongens, leverde die dat aan. Maar dat was net aan het vertellen dat ze veel gereisd is. Ja. Maar kwam dat onder andere door Gerli met haar? Nee, we waren allebei, we reisden hier. Okay. Ik reisde al van jongs af aan, dus, en u heb ik toen leren kennen. En zo zien we samen wel wat meer aan het reizen gegaan. India, Tibet, Nepal, al die landen. Ah, en door hem heeft de Dalai Lama een plekje gekregen. En de Dalai Lama, die hebben we een keer door zo gezien en daar is die foto toen van gemaakt, hebben we die foto van gemaakt. En heb ik altijd wel een beetje, ja, ik ben niet een supergelovig mens, maar ik vind het spreekt me wel aan wat je vertegenwoordigt en hoe je in de wereld staat en ook de bemiddeling in het vredesproces, in het rustig naar de wereld kijken, geweldloos, maar wel in het verzet. Maar dan een cupje gebroken en hoe vaardigheden. Net zoals Gandhi bijvoorbeeld, hè? Ja, ik vond Gandhi wel wat meer, er zat wat meer in de revolutionaire kant, verdient hij. Ja. En de Dalai Lama is meer iets van het rustige geloof, hè? Ja, het rustige geloof. Ja, maar begreep ik dat nog goed? Is dat een foto die het G van de Dalai Lama die gemaakt heb doorgemaakt hebben, ja. Zo dichtbij zit G bij de Dalai Lama geweest? Zo dichtbij geweest, ja, zo dichtbij geweest. Ja. Wie is dat dan, als die man ergens verschijnt? Duizenden mensen. Dat zijn er duizenden mensen om hen die door hem vereren. En ja, je zat er een beetje als toerist bij. Meer geluk als wijsheid. We worden toevallig net door, en dat hij door wordt, en door hem toevallig gezien. Geloof je in toeval? Nee, ik geloof niet in toeval. Nee. Dus dat heeft zo moeten zien? Het zo moeten zien. Ja, wat is toe? Nog een geloofsuiting, van een klein kapelke. Die kunnen ja, er stond hier zo'n Maria-beeldje in. Maar dat is kapot gevallen. Oh. En toen dacht ik, oké, dat is een Boeddha, die heb ik ooit in Tibet gekocht. Dan heb ik door naar het postkantoor gebracht, in een pakketje gedood. Met erbij gebleven tot hij weg was. Dat je zeker wordt dat ze ook niet de postzegelstraf haalde. En dat beeld weg was. En toen word ik maanden later weer terug. En toen dacht ik bij me, en ja, nog steeds niks gehuurd van de ganse Boeddha niet. Ik dacht, ja, dan zou wel in de vaart der volken verdwenen zien. En toen kregen wij een brief van FedEx, ik denk een half jaar later, dat er voor ons een pakketje in Rotterdam op het kantoor in de haven was. Ik dacht, verrek, dat is hij. Dus dan gaan we hem halen. En inderdaad, dat waren ja. Dus daar stond de Boeddha het geduldig op ook gewacht. Het geduldig in op de gewacht. haven. En hij is dus gegund geweest, zei ik dan altijd. Want anders hebben we hem niet gekregen. En dan hebben we door een deurapje gekocht voor een habbekrats. Het is wel prachtig, hè? Ja, ik vind dus en ik vind, dat vond ik het mooiste. Er zit een briefje bij van, dat heb ik er nog altijd bij liggen. Dat is ook wel leuk om te weten. Dat is van Lynn, mijn dochter, die dit geschreven heeft toen ik 50 geworden ben. En dat briefje heb ik altijd bewaard. En dat zit hier bij de Boeddha heel lid. Is dat geheim wat er Dat is geheim, dat vind ik geheim. Dat is helemaal iets tussen oog ja, maar dat is de symboliek die het voor mij ook een beetje vertegenwoordigt. Zo van, ja, dat is een deel van mijn leven en Lynn is ook een deel van mijn leven en die heeft er een bijdrage in geleverd. Dus, Wat is er nou waar van dat verhaal dat ze een Boeddha nooit zelf moest kopen, maar dat ze hem dicht moest laten geven? Ja, officieel wel, maar weet je, ik denk, mijn filosofie is een Boeddha komt naar mij toe. Ik ben naar dat land toegegaan, ik heb dat in een dorp gezien, ik heb gedacht, oh, dat is een mooie Boeddha, dat zou ik wel willen hebben. Ik ben met die mensen in gesprek gegaan, vraag wat wil ze dit verkopen? Ja, dat wilden ze wel verkopen. Want ze, ja, goed, dat wonen en de smid in dat al maakte, in dat groot en oud. En dan is me gegund geweest, dus. En daarom heb ik hem metgenomen. Het heet zo moeten zien dat hij op dat moment op oogpaad kwam. Ja. En verder met kunst heb ik wel wat, ja. Jan de Wierik, dat kunnen we wel allemaal zien, daar ben ik een grote verzamelaar van. Band? Ja, Jan de Wierik is een schilder uit het oosten des lands, die leeft niet meer, dat was een autodidact.
ja, dan had je een beetje wat invloeden van de Cobra groep. Ja. Die had hem laten, is van rond de 60 en die is eigenlijk een beetje in die kanten van het land furore gemaakt in de 70er jaren. Is vrij vroeg overleden. Maar dat sprak me gelijk aan. Ik heb hier een keer gezien, zou ik van hun werken liggen met een overzichttentoonstelling, volgens mij in Deventer of Enschede ergens. En zo ben ik dat langzaam aan het sparen en aan het verzamelen gegaan. Dus, en die heb ik allemaal binnen gehaald, zoals dat heet. De schilderijen van hem kan ik niet betalen. Die zien echt gigaduur. Dat is, die kan ze niet. Dit zien die allemaal via, hoe wil zeggen, via internet, via marktplaats, van alles en nog wat. Ja goed, en daar heb ik altijd een presje hangen van de kleinkinderen allemaal. Oh. Natuurlijk samengesteld gezin, dan hebben we er 8 nou, dus dat is een hele... Is dat een beetje beter halen voor opa? Ja, voor opa is dat wel beter. Ja? Opa oma die is nog wat meer bedreven in dan dat ik ben, moet ik heel eerlijk zeggen. Nou ja, ze zitten een beetje verspreid dan. Mijn dochter woont in Leneveen. De bonusdochters die wonen hier in Nijmegen, hier in Venlo en nog in Venlo. Dus het is van alles. Dat is te behappen. Dat is gewoon te behappen, ja. En het zien natuurlijk... Het zien goldstukken allemaal, hoe het eruit viert met hun ups en downs, maar dat is wel... zo is het leven, hè? Ja, dat is ook met en dat begreep ik ook 10 verhalen ook, ups en dat downs. Gerlie, dat is het kleine altaartje van Gerlie. Dat is hoe ze vroeger waren. Mooi. Kijk en de hessen samen, ja, dat is ook een band. En daarna heb ik mij leren kennen, ja, door... En tenminste, zo zijn we samen gegroeid. En nu zijn we al 12 jaar samen. En wie kwam die op die paard? Ja, wat denk je tegenwoordig? Hoe is dat tegenwoordig? Internet. Internet. Mij is een echt Venlo's meidje, dus zo ben ik die tegengekomen. Eerste date voor het politiebureau in Venlo. Ze zei dan weer zeker maar dat het veilig is. En als ik of kwam ze net vrij? Ja, nee, ze kwam niet net vrij. Nee, dat is te braaf voor. Nee. Dus door als eerste kennismaking geweest. En, niet alleen een Venlo's meetje, maar ook een slum meetje. Zo van, voor het politiebureau kan ik niks gebeuren. Nee, dat zei ze. En wat was de klik? Wat was de klik? Humor. En ogen. Splinkerende ogen, sprankelende Spiegels van de ziel. En dezelfde humor. Een beetje aan elkaar gewaagd. Vlot en babbel. Niet voor een woordje gevangen. Met humor kun ze nu lijken. Ja, en ook wel, mij ook wel iemand van die zich openstelt voor mensen. En ik ben zelf een beetje wat meer, ik waag wat meer af, wat ingetogener. En mij die is meer van, hoppakee. Ik vind het wel meevallen. Ik vind het een vlotte verteller. Ja, maar ik ben wel een vlotte verteller. Maar ik ben niet dan drag op mensen af zal stappen. Okay. Ik ben wel, ik praat wel graag. Dat doen we dan weer, hè? Ja, dat maakt degene wel. Dat doe je wel weer. Ja. Dus. Hey, maar Mai woont hier niet? Mai die woont in Venlo, maar we zien ook hier regelmatig samen. Dus dat kunt goed. Ja. Dus die is nou net boodschappen doen, dus die zou wel zeggen dat ze nou weer gedaan zijn. Nou, we gaan dadelijk nog een foto maken, maar dan heeft ze een bewijs, hè, dat ze in haar afwezigheid zinnige dingen gedaan heeft. Dat is wel, doe je altijd zinnige dingen. Oh. Ja, zeker weten. Even terug naar het zorgen. Want dat het grootste gedeelte van die leven heeft ze dat gedaan. Wie belangrijk is het voor dich om nog een bijdrage te leveren met die kennis en die ervaring? Kijk, ze weten dich te vinden. Ja, ze weten me te vinden, ja. Maar aan de andere kant, wie fijn is het voor dich om dat nog steeds te doen? Dat doe ik ook vrijwillig, hè. Ja. Ik ben 68. Ik heb gezegd van, zolang als ik het fysiek en mentaal aan kan en het ook nog voor iemand iets kan betekenen, zal ik het niet laten. Dat vind ik prima. En ik heb met de mensen waar ik 24 jaar of 20 jaar mee gewerkt heb, en waar ik meer
die meer van mij weten als bij wijze van spreken met een nieuwe partner of wat. Als collega of als cliënt? Als collega. Als collega's heb ik het dan even over. Ja. We hebben samen veel meegemaakt. Ja. En die dingen, die delen ze natuurlijk ook. En als ze met pensioen gaat, laat ze dat los. En ja, wat is er dan? De grote leegte. En dan vul ik wel op. Ik deed met kunstgeschiedenis wat. Maar het is denk ik ook, ik vind het afbouwen, het geleidelijk aan, het ook iets voor mensen kunnen zien. Ja, dat kan ze niet in het los, dat zorgen, dat zit erin. En dan kan ze wel zeggen, kan ze vrijwilligerswerk gaan doen. Maar door denk ik van, het is ideaal dat mensen dat allemaal doen. Maar ik vind het ook wel een beetje dat door in de gezondheidszorg ook wel een beetje gedegradeerd wordt. De professionals die erin staan. Dat wordt allemaal overgenomen door allerlei mensen die het goed willen en goed bedoelde bedoelingen doen. En wat ik ook zeer waardeer, daar luistert door helemaal niks over. Maar aan de andere kant, de verpleging kreeg wel steeds meer druk op zich. En de gemeenschap denkt, met name de regering, denkt, oh, dat is makkelijk hè, daar kunnen we mooi wat geld mee wegbezuinigen. Ja. En daar heb ik toch wel wat moeite mee als ik dat zie gebeuren.